Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Staatssecretaris, tweede bezoek als staatssecretaris hier aan Curaçao. Hoe is het gegaan tot nu toe? Ja, heel goed. Ja? Ik heb goede gesprekken gevoerd met politici. Ik heb de premier ontmoet, ministers ontmoet, de gouverneur natuurlijk gesproken. De G3 Plus heeft u meegemaakt. Ja, dat klinkt goed, ja. Ja. En wat nog wat belangrijker is, ik heb ook heel veel mensen ontmoet die hier ondernemerschap uitvoeren. En dat is toch het begin van het binnen kunnen halen van voldoende economische middelen om het land verder te laten groeien. Dat heeft u van het begin af aan gezegd. Ja. Politici is één ding, politiek, maar ondernemers, de mensen zelf op Curaçao. Ja. We hebben het nu even over Curaçao, is een ander ding. Ja. Ik zag u op de Pontjesbrug, u heeft daar met verschillende ondernemers gesproken. Hoe was dat? Verrassend. Ja? Ja, verrassend in de zin van dat ik wist dat er ondernemerschap was. Maar dat het zo dynamisch was, daar heb ik wel van geleerd vandaag. En dat geeft meteen ook bij mij een goed gevoel. Dat hier gewoon heel veel kennis en kunde is op dit eiland om de economie verder te ontwikkelen. Ik heb begrepen dat u de sla van Curaçao nog lekkerder vond dan de sla vanuit Nederland. Klopt dat? Ja, die ligt daar in het tasje. Ik weet niet of we het allemaal gaan opeten. Anders word ik een soort konijntje of zo. Maar hij rook ook heel goed. Ik bedoel, dat heb je bij ons niet in de supermarkt. Nee. Dus mijn complimenten. Maar die manier om op die manier met ondernemers te spreken, dat spreekt u wel aan, hè? Ja, en ik heb ook tegen mijn ambtenaar in Nederland gezegd is dat ik dit soort bezoeken met name ook richting ondernemers wil richten. Want nogmaals, dat is de toekomst van deze eilanden. Daar wordt het geld verdiend. En niet zozeer in de politieke omgeving. U heeft ook met de minister-president, Pik Pisas, gesproken. Hij is de winnaar van de verkiezingen. U heeft hem gefeliciteerd? Ik heb hem eerst via WhatsApp gefeliciteerd vanuit Nederland en gisteren de hand geschud. En hoe is het verder het overleg gegaan met de ministerraad? Is goed gegaan. Ik ken de meesten vanuit die ministerraad ook van eerdere bezoeken. En het laat zien dat de relaties nog steeds goed zijn. En ik wens ook heel veel succes de komende tijd, want er is wel een last op hun schouder, hè, want ze zijn heel groot geworden. Heel groot, ja. Heel groot geworden, maar ik vertrouw erop dat het allemaal goed verder wordt uitgevoerd, wat ze allemaal straks qua programma gaan inkleuren. Wat u heeft gezegd onlangs tijdens de persconferenties met de Caribische pers over het landspakket, dat stopt in 2027. Ja. Dat was voor sommige mensen groot nieuws. Was dat ook groot nieuws voor de Curaçaose regering of niet? Ik denk het niet, want we hebben afspraken gemaakt aan het begin dat we begonnen met die landspakketten. En toen wisten we allemaal dat het zou stoppen. Ja. Waar het mij met name om gaat, is dat het vervolgens, als het geïmplementeerd moet worden, je ook de juiste capaciteit hebt. En daar moet je nu al over nadenken. Dus daarom benadruk ik dat we nu in 2025 zitten. Het is nog maar 2 jaar. Dus als je nu niet gaat nadenken welke capaciteit, kennis en kunde heb ik nodig om het goed te kunnen implementeren. Als je nu niet voldoende nadenkt over moeten we mensen binnenhalen extra of moeten we mensen omscholen om die activiteiten te implementeren. Dan ben je te laat over 2 jaar en dat is waar ik op wijs. En dat heeft u ook besproken met de ministerraad? Ja. Is dat aangekomen, die boodschap? Nou, ik hoop het wel, anders ben ik hier voor niks geweest. Wat gaat u nog meer doen tijdens uw bezoek? Nou ja, ook ondernemers ontmoeten, ook morgen weer. En ik heb ook al met mensen gesproken die hier over corruptiebestrijding gaan. Dus dat is dan het programma verder. Oké. En de marechaussee gaat u ook nog bezoeken? U gaat naar de douane bezoeken. Ja. Dat zijn allemaal zaken. Ik heb het even in het voorgesprek genoemd en u zei dat u er verder niks over kon zeggen. Maar die vliegtax, is dat een onderwerp voor u? Ik heb niet de portefeuille vliegtax in mijn zak. Wat ik wel zeg als persoon is dat ik natuurlijk graag wil blijven vliegen wereldwijd. En dat gaat nu ook gewoon, denk ik, normaal door. U heeft gesproken met Sinex, u heeft gesproken met Chata. Wat waren dat voor gesprekken? Dat waren goede gesprekken. Het ging met name ook over het toerisme onder andere. Wat ik zie is dat hier heel goed wordt nagedacht over waar staan we met toerisme. Want ook in Nederland trouwens, als je in Amsterdam rondloopt, heb je het gesprek rond massatoerisme. Ik ben zelf in Amsterdam geboren. En ik ben al ietsje ouder, maar als ik terugkijk naar 30 jaar geleden of 40 jaar geleden, zag Amsterdam er heel anders uit dan nu. En nu struikel je over de toeristen, Nu struikel je over de toeristen en je ruikt wat mensen aan het roken zijn. En je ziet wat mensen die een biertje te veel op hebben. Dat had je vroeger niet, maar
dat maakt allemaal niet uit. Waar het om gaat is dat we heel veel mensen hebben op deze aardkloot. Dat die steeds meer geld krijgen, dus mensen gaan steeds meer bewegen. Venetië, dat geef ik altijd als voorbeeld. Dan moet je nu al betalen als je binnenkomt. En hier zullen ook steeds meer mensen naartoe komen. Dus je moet goed nadenken hoe je met het toerisme omgaat, welke type toeristen je wil hebben, opdat het ook nog voor de bevolking plezierig blijft. En dat zijn de gesprekken geweest met onder meer het Chata? Ja. Oké. Wanneer komt u weer? Ik kom over 2 maanden, eerder mei inderdaad. Ga ook naar Bonaire dan, dus ik zie ernaar uit. Perfect, dank u.